Goeie. Ben je? Wat ben je aan het doen? Oh, beetje heen en weer, hè? Beetje varen, hè? Dat er wat aanbod is de meesten. Ja. Heb je wat drukte of? Nee, die is rustig op het moment. Ja. En wat doe je dan als het zo rustig is? Nou, een beetje boekhouden, wat lezen. Hè? Wat in de zinnen zetten. Ja? Ja, het is nog wel lovelijk. Ja. Hè? Ja, Een beetje dromen. een beetje dromen. Ja. Ja, spannende droom. Ja? Ja, wie weet nog. En met me giet het dan hoor. Nou, dat is maar net nog rijden hoor. Oh. Hè? Want hoe lang doe je dat dan al? Ik doe het al meer dan 30 jaar. Phew. Ja, Hetzelfde stikkie? hetzelfde steekje. Ja. Ja. Dan Ja. kennen jou de route wel uit de hollen zeker? of Ik niet? ken de route inmiddels al ongeveer wel in de hollen, jawel. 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 Maar bloot het dan een beetje leuk? Nou ja, ja dus. Het Maar. is, het is nog altijd leuk. Ja. Weer, elke keer weer horen mensen en elke keer weer horen waar en ja, er is altijd wel wat. Ja, hè? Ja. Het is elke keer wel weer mooi, ja. Ja. En wat is jouw record? Hoe zo snel mogelijk naar de kant? Ja, dat heb ik nog nooit proberen. Nee? Nee. In die 30 jaar dan maar je Nee. toch succes wat uitvinden? Nee, dat heb ik nog nooit proberen. Het kan wel heel hard, maar hoe hard werkt het? Nee? Hè? Nee. Dat is hetzelfde als het begint te vragen van hoe vaak ben je geweest. Ik zal die net vertellen kennen. Nee. Ettelijke keren. Ja. Ja. Maar hoe volle werkt het?